De maatregel van Schouten verbiedt het voorjen van verschillende soorten eiwitryk fretten. Boeren ben je poer op het zin omdat ze daarmee net zelfs regelen kunnen hoeveel eiwit dat ze voorjen. Ze zijn benauwd voor ziekte en stjerten onder haar bisten. Ook de LTO zit de maatregel net zitten en is blij dat de minister er nog eens goed naar zit. Hij had gezegd van ja, de voermaatregels zoals dit er nou luidt, daar kennen we eigenlijk geen kant mee op. Vandaar dat de partijen, onder andere LTO, Agractie zit erbij grondig. Een aantal landbouwpartijen hebben een alternatief indiend. En dat giet de minister nog terugreiken en daar ben we blij mee. LTO vreegt de leden in afwachting van de resultaten net de stritten op te gaan. We zijn natuurlijk een actieclub, hè. Dat zijn de actievoerders zelf die ik zelf organiseer. Daar gaan wij verder naartoe. Wij proberen natuurlijk wel aan tafel het goede gesprek te voeren. En dan moeten we elkaar in dialoog blijven. Zoals we steeds op elkaar stenen staan en elkaar intimideren, ja, dan hebben we geen goede dialoog en dan komen we ook nergens. Actiegroep Farmers Defence Force liet het weten dat er de komende dagen geen demonstraties houden worden in Friesland, Greensland en Drenthe. Vanwege de uitspraak van de rechter dat de trekkers thuis blijven matten. De acties gaan verder wol terug. FDF had geen enkel vertrouwen in Schouten, zei een woordvoerder. LTO wil in peteer blijven. Maar wat de boeren echt verlet van haar is helder beleid voor de lange termijn, zei Elsof. Het is natuurlijk een landbouwpartij om met de minister, met het ministerie en met de politiek in gesprek te gaan over een haalbaar beleid. Hè, zodat we als boerenstand in Nederland ook nog een toekomst hebben. En daar heb je nog wel hoop op? Daar heb ik zeker hoop op. Ik zou nog wat zeggen dat ik daar vertrouwen in heb.